Amerikaanse gast bij wakeboardschool. Open dag Centrum West. Het is vandaag 20 september. Dit is het PLMS-journaal. Basisschool De Stek in Kasterij besteedt deze hele week aandacht aan het feit dat de school 90 jaar bestaat. Vandaag mochten de kinderen in ot en sien kleding naar school komen. Er werden wafels gebakken, tegeltjes beschilderd en oud-Hollandse liederen gezongen. Morgen vertellen enkele ouderen aan de leerlingen over het onderwijs in hun jeugd voor de Tweede Wereldoorlog. Andersom maken de kinderen van de basisschool de ouderen wegwijs in het hedendaagse onderwijs. Dit weekend zijn de creatieve resultaten van de hele projectweek in de Kasterijse school te bezichtigen tijdens het feestweekend. De Blitterswijkse wakeboardschool Onboard heeft deze week een speciale gast. Chad Lowe, de internationale wakeboardcoach uit Californië en Amerika, is hier om het team van Onboard te versterken tijdens de Nederlandse kampioenschappen in Utrecht. Patrick en Renate, de eigenaren van de wakeboardschool bij het Leukermeer in Well, zijn vereerd met het bezoek van de Amerikaan. Ik heb Chad ontmoet in Amerika. Ik ben daar naar het wakeboardkamp geweest om daar ook les te krijgen in het wakeboarden. En we hebben daar met elkaar gesproken van, joh, ik doe hetzelfde in Nederland wat jij hier doet. Dus ja, als je zin hebt, kun je een keer langskomen. En dat gebeurde dus deze week. Iedereen die geïnteresseerd was, kon nu dus les krijgen van een Amerikaanse professional. Maar wat is wakeboarden eigenlijk? Wakeboarden is eigenlijk snowboarden, maar dan op het water. De basis is hetzelfde, de houding is hetzelfde. Het enige verschil is dat het water niet bevroren is. En we hebben geen berg, dus we doen het achter de boot. Achter een boot dus, op een plank, over het water glijden. En dat lijkt moeilijker dan het is, want het is snel te leren. In principe bij ons, binnen 20 minuten sta je op een wakeboard. En dan kan je dus achter de boot staan en eventueel bochtjes maken. Een leeftijd is daarbij niet zo belangrijk, want iemand als Chad begon pas laat met het wakeboarden. Wakeboard, I was 17, but I started water skiing when I was 7. So I've been drugged behind a boat for almost 30 years and wakeboarded when I was 17 when it started to get cool. Daarna ging het erg snel en nu behoort Chad bij de wereldtop in zijn klasse. En dat is natuurlijk mooi meegenomen voor Patrick en Renate voor komende week. Chad is hier ook om te trainen, om mensen te trainen voor het komende NK. Dat is dit weekend in Utrecht in de Meren, 22 en 23 september. Daar gaan wij ook aan meedoen. Ik bij de veteranen en Chad bij de international rijders. En we nemen onze teamrijders ook mee naar het NK. En die gaan we dus van tevoren nog even klaarstomen, zodat we goede resultaten gaan boeken op het NK. Natuurlijk zijn voor Chad de temperaturen hier veel lager dan in Zuid-Californië waar hij woont, maar dat mag de pret niet drukken. It's just like riding in November, December, and then maybe like first part of the season in California. Is the water in the Maas different than the water in California? Well, it's a river, so there's a little current that you have to work with, but it's not too big of a deal. I ride rivers all over the place, Mexico, all over California, so river riding is a little different than lake riding, but it's not a big deal. En dat is weer een typisch Amerikaanse uitspraak, want even later zou blijken dat het onder de gegeven omstandigheden en temperaturen toch echt niet meevalt. Maar ook dan blijft het een Amerikaan, waardoor alles toch net weer iets groter en beter wordt. Pat out here, he's got a good school, he knows what he's talking about, he's offering an awesome place to ride. The boat's really good, the wake's good, the conditions are always super glassy. If you want to have fun wakeboarding, come see Pat out here. It's going to be a blast and get a little piece of summer while it lasts. En met deze enthousiaste woorden in het achterhoofd zal het met die Nederlandse kampioenschappen zeker goed komen. Gisteravond werd in gemeenschapshuis De Zandhoek in Wansum de ligging van de nieuwe rondweg gepresenteerd. Ruim 50 belangstellende dorpsbewoners konden zich grotendeels vinden in het plan. De inpassing van de rondweg om de dorpskern heen ging niet zonder slag of stoot. Het totale traject krijgt een lengte van 3,5 kilometer. Vanaf het begin van de bebouwde kom aan de kant van Venray tot aan de brug over de Maas naar Well. Over een lengte van 1 kilometer gaat de rondweg rond de haven de hoogte in. De rondweg krijgt 3 rotondes. Supermarkt C1000 en het tankstation krijgen een nieuwe plek bij een van de rotondes aan de rondweg. Het grootste minpunt voor het dorp is de hoogte van de brug van 9 meter.
Dit had de dorpsraad liever lager gezien vanwege het geluid en het uitzicht. Dat bleek onhaalbaar omdat de bedrijven aan de haven ook bij hoogwater goed bereikbaar willen blijven. Het is nog niet bekend wanneer de rondweg wordt aangelegd. Op zijn vroegst kan dit over 2 jaar. Verschillende locaties in Venraai-centrum West hadden vandaag een open dag. Deze dag werd georganiseerd in het kader van de pilot We gaan het anders doen. Het begin hiervan was eind vorig jaar. Toen kregen alle bewoners van de wijk een vragenlijst waarin zij konden aangeven welke activiteiten ze in de toekomst zouden willen doen. Nou bleek uit dat onderzoek dat er behoorlijk wat activiteiten worden genoemd die er al zijn. Vandaar deze open dag. Alle locaties kunnen laten zien wat ze in huis hebben. Ons doel is dat niemand in het Centrum West alleen of eenzaam thuis hoeft te blijven, maar gewoon aan activiteiten kan deelnemen in de eigen wijk, in de eigen omgeving. Of je nou oud, jong bent of je hebt een beperking, dat moet niet uitmaken. Vandaag konden de bezoekers met het treintje de route tussen de locaties afleggen. Onder andere in de Tol, het Sint-Joriskwartier en de Reden werden diverse activiteiten georganiseerd. De open dag is slechts een onderdeel van de pilot. In de toekomst worden nog meerdere projecten georganiseerd. Het weer dan nog voor de aankomende dagen. Vrijdag is er vrij veel bewolking en komt van tijd tot tijd de zon door. Het blijft vrijwel overal droog. De middagtemperatuur is 19 graden. De wind is slechts zwak tot matig en zaterdag wordt het 17 graden. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. 's Avonds is een nieuwe uitzending. Namens het hele team wens ik u nog een fijne avond.